Leuk als just naar mijn vlog. Ik ben even met mijn maat even in de sneeuw. In Duitsland, in de hart. Prachtig. En hier mag je mij genietje. Best hip voor de eerste keer. Geweldig. We beginnen op reis dadelijk. We beginnen namelijk naar Duitsland daar. Even mijn maat even de sneeuw op zitje. De vraag wel hoeveel sneeuw er is. Bart, direct mij onder de oren. Ja, Bart gaat er even vandoor, hè? Wat vind je ervan? Ik vind het verschrikkelijk. Wat moet ik hier nou alleen dan? Ik heb geen leven zonder Bart. Geweldig. Nou, we zijn juist Janne bij weer omgegaan. Banisch Hutte. Ja, daar zitten we het hele weekend met de man, zo'n man zit erin. Ik hier het hoeske even huurt via booking.com. Ik denk dit is mooi, want je kent alle mannen, ken er altijd tegelijk in. Morgen, Herr Rekker. Eerst weet je net hoe oud je vodka maat en dan hier kan je dazen en maar op. Dit is Marten van der Land. Die heeft mijn beste maten. Ja. Die heeft mijn beste maten. Kom eens weg, hè? Kom eens weg en die is ook mij met dit mannenweekend. Wat verwacht is het? Bult. En zij is er wel zelf in doen, en 6 mm Rijn per uur raak je. Dat is mooi. Het is niet alleen een Taiwan. Het gaat direct nog eens ja, flink rein. We zijn in een hartje in Duitsland. Maar ja, ik heb heel veel sneeuw lezen. Maar Taiwan is dat skiet over het algemeen net zo heel mooi. Trotsetters. Ik ben net heel volle mensen die direct naar de piste gaan. Dus ik ben heel benieuwd. Voor mensen die zich nog afvreden van in welk gebied ben je nou. Nou, dit is dus de Harz. De Harz is het vierst noordelijke middelberg van Duitsland. De hoogste berg is de Brocken van al 142 meter. In feite is er geen ruk te dwan daar in de Harz. Maar als mijn groep van zo'n man ongeveer de skiën gist, dan kan je er op zich aardig van meidje. Peter Hegeliek inderdaad. Maar goed dat je er al een tijd zo vol sneeuwval is. Want ja, met Taiwan dan valt natuurlijk weinig bij. Het ieder jaar rein dan dat het nog sneeuw in gaat. Dat komt toch wel wij heen, mag ik Sneeuwsgeer, maar wie een les wie die reageerde op mijn vlog, die zei van, doe maar zijn sneeuwsgeer af. Is dat zo? Ja, die moet ik eigenlijk weer heen keer. Ja, dit is wel een prachtig warm en het is prachtig te beleven. Ja. Dus als een keer een leuk vlakje meisje wordt, Ja. doe ik dat dan wel heen keer. Ja hoor. Ja. Oh. Nu komt de techniek om. Ja, dan komt echt techniek, maar die green plak nog erop. Kom maar. Ja, we kunnen wel los. Ik ga er juist meer, dan ga ik u de auto hellen. Zullen we sneeuw krijgen? Gaat goed, Bart? Ja. En wel maar dan. Zit er heel lenig. De eenzame snowboarder. De lonely border. Ja. Als er wat te melden dan hè? Als er nog wat te melden? Geweldig. Ja, dat is wel was het toch, ja, dan pensioen. Leuk hè, zo'n boord. Dat ben je hoor. Ja, jongen. Ja, ik het leert, hè, hoort weer. Pieterpunt naar beneden. Maar wat had je hem beloofd, jongen? Wat had je hem beloofd? Ja. Ja, du hast het beloofd. Bedankt voor Wat zijn het we veel 12 weken leven? Ik beloof hem dat weekend skiën. Dat zit ik naar de wing. Nee. En hier staan we. In het tiefsnee, hè? Ja, in het tiefsnee. Ik ben blij dat ik die ding nog maar wil al zak ik tiefsnee beter nog. voor. Oké, er doorheen, dan kunnen we nog in een lift. Ja, ondanks het Taiwan en de hut erin. En nou ja, zoals in je wat buien rondjeren. Kun je op zich nog prima skiën. Hè? Ik denk dat ze hier vannacht het skikanon moeten zetten. Nou, hè? Dus dat de sneeuw wel redelijk goed is. Kijk je best, hè? Kijk je best. Geweldig. Oh, lieve Jana, waar ben je nou? Ik ben hier. En waar ben jij? Nou, ben je blij? Nee, Is dat blij vlogger? Ik ging een goed scherp. Ah, fuck you. Ben dus nog mooi in Banisch Hutte, de binnenkantje wat. En Peter Martijn hier, die is bezig in de keuken. Die maakt ook lekkere pasta salade. Dit is het beste voor, hè?
bier is voor mij, hoor. Dat is een bierman, hoor. Hè? Ik ben een bierman, hoor. Wat is er misschien net? Zitten. Je kan net alleen de websites en de farming houden. Ik kan gewoon tafel tegen. Dat ken die jongen net. Nee, dat ken die jongen eigenlijk net. De geleerden zich al jaren al. Wat ken die jongen eigenlijk net? Een onopgelost vraagstuk. Geweldig. Zo jongen, nou maar eens in. Hier is gewoon verse sneeuwheide. Hartstikke snee. Praten net, joh. Maar hier is gewoon sneeuw wie van, ja? Dit lijkt wat heger, dit is de Zonneberg. Hier in de Harts. Hier is gewoon wie van, ja. Praten, hè? Vannacht wordt het ook weer lekker koud, zeg ik. Dit komt helemaal goed. De man had er niet hoe je kent, maar ja, er valt hem hier al. Dan ben je zeker mijn sneeuwbal te gooien. Wat wil je idioot hier uit hem, joh? Ja, heel idioot. Maar goed, we rennen even naar de Wolfswaard. Dus zo hier eigenlijk te skiën. Maar de pistes weer net prepareren en daarom geen liften net. Ja. Ik kan je voorstellen, aan het bad sneeuw en dan kan je hier even skiën. Maar goed, we houden de pistes in de gaten, voor hetzelfde kent wel. Tja, praat een beetje hier. Reizen. Ik heb een fantastische trip. Vierste koers. En abonneer je even op het kanaal. Ik vind het wel mooi. Geweldig.